Wie deelneemt aan de preselecties moet vooral één ding goed in de gaten houden. Het liedje mag niet langer zijn dan 3 minuten. En toch kan het gebeuren dat je liedje langer is. Het overkwam onze volgende kandidaat een tijd geleden. De torens van Babel, de torens van Babel. Na Kain en Abel, bijbelse nieuwe tijd. Luidruchtig verschouwen, steeds hoger gebouwen. Als dreigende klauwen, bijbelse moderne tijd. Schaduwen werpen rouw. Grasperken groenen flauw. New sound, new sound. Mijn naam is Hugo Wellas, de man met het kuiltje in de kin, kandidaat voor Eurosong zoals 25 jaar geleden met Canzonissima. Canzonissima met De Torens van Babel, een nummertje dat natuurlijk veel te lang was, 52 seconden te lang. We wisten dat we zouden worden uitgeschakeld, maar het deed er niet toe. Het was een goed nummer. Dit jaar natuurlijk blijven we binnen de perken van de 3 minuten. U hoorde het, 25 jaar geleden liep Canzonissima dus verkeerd af voor de man met het kuiltje in de kin, Hugo Wellas. Voor Eurosong 93 hebben we het wel 3 maal nagekeken. Zijn nummer duurt 2 minuten en 55 seconden. Dat klopt, dus geen problemen voor Harlekijn van Hugo Wellas. Altijd hetzelfde, ongeveer. Je zit weer vast in het verkeer. En kom je uren later moedeloos naar huis, is je vrouw niet thuis. De kinderen, had je eigenlijk kinderen, en ook de hond is weg van huis. Maar morgen komt er weer een dag vol zonneschijn. Dan gaat het allemaal veel beter dan vandaag. Dan houdt men eindelijk een rekening met deze hartelijkheid. En hij valt het leven simpel bij de kraan. Je hoopt al jaren op wat meer. Je baas verschuift het keer op keer. Maar wat je opbeurt is vakantie aan zee. En wie gaat er mee? Je vrouw is met een paar collega's een week of twee naar Saint-Tropez. Maar morgen zullen dingen heel wat anders zijn. Dan is het mijn beurt en wie krijgt de volle laag? Simpel bij de kraan. Je zit je wel eens te bekijken op wat een ander toch wel heeft. Het leven is niet enkel voor de rijken. Het is waar dat je het leeft. Dat je het leeft. En morgen komt er weer een dag vol zonneschijn. Dan gaat het allemaal. Dan houdt men eindelijk rekening met deze hartelijkheid. En hij vat het leven stevig bij de kraan. Ja, morgen zullen dingen heel wat anders zijn. Dan is het mijn beurt en wie krijgt de volle laag? Dan houdt men eindelijk rekening met deze hartelijkheid. Want hij leeft zijn leven liever nog vandaag.